In 2026 stiet Dokkum in het teken van Koningsdij. Een historisch moment voor de stad en de gemeente. Daarom is er hard aan een herkenbaar logo en huisstijl. Ik vind het een prachtig stijlvolle ontwerp, wat past bij toch het wat parmantige stadje Dokkum. Dat willen we graag uitstralen. De Jonker is natuurlijk hartstikke leuk dat dit twee jonge ontwerpers binnen van 22, 23 hier uit Dokkum zelfs. Dus ja, dus ik echt vanuit de regio, dus dan ben ik eigenlijk best wel een beetje grutskop als burgemeester. Nou. Rick en Max, twee jonge ondernemers, kregen de eer om de huisstijl te ontwerpen. Na een soort creatieve sessies ontstond een logo dat verder gaat als vorm en kleur. Nou, eigenlijk hebben we geprobeerd het verhaal van Koningsdij erin te vatten. Dus het is eigenlijk, moest het de kroon op Dokkum worden, maar eigenlijk een kroon van Dokkum. De pompen bleven verwijzen natuurlijk naar Dokkum, naar Friesland. De sierlijke manier waarop ze mij ook over verbonden zijn, verwijst naar de sierlijkheid die we hier kennen in de binnenstad van Dokkum. En die treien stukjes op de haatbaan, die verwijzen eigenlijk naar de treien manieren waarop wij hier in de gemeente de wetten verdedigen. Dus de bolwerken, de terpen en de dieken. En op die manier proberen we al die dingen die te maken hebben met dit evenement, met dit feest, maar eigenlijk vooral met de regio te vatten in één logo. En dat is deze kroonwurm. Voor de twee jonge ondernemers is dit een opdracht die ze net gauw vieren zullen. Wij vinden het heel bijzonder om deze opdracht te maken, want daar ben we heel erg blij mee. Als ze zelf onbezig is, als ze soms eigenlijk net erom. Als dan even uitzoomt, dan denk je van, hé ja, bliksem. Koning Willem-Alexander en Maxima zien aan waarschijnlijk wel voor dit logo en dat is nog wel heel mooi.